Positieve ontwikkelingen bij schutterij Het Zandakker Gilde Sint-Jan. Wie wordt de ereschutter en koning op dit jaarlijks terugkerend evenement? Een van de belangrijkste gebeurtenissen van deze Schuttersdag in 2017 is de wisseling van de commandant. En voor mij staat Guus Stiphout. Guus, hoe is dat allemaal zo gekomen? Ja, hoe is het allemaal zo gekomen? Nou, ik ben sinds 1982 ben ik commandant van de schutterij. Altijd met liefde en met veel plezier gedaan. Maar er komt een tijd dat je de leeftijd meespeelt, de jeugd, we hebben veel nieuwe jeugd, de gezondheid speelt wat. En ik vond het nou mooi na 35 jaar commandant zijn, een mooie dag met koningsschieten om het commandantschap over te geven aan een wat jeugdigere commandant. Nou hebben jullie een nieuwe commandant, daar komen we straks eventjes op, maar je hebt 35 jaar, dat is een hele tijd, heb je meerdere schutterijen ook aangestuurd. Hè? Hoe noemen jullie dat, wat je dan precies ook voor hun hebt betekend? Ik ben 30 jaar paradecommandant. Dat betekent dat ik met de schuttersfeesten van de bond Juliane Noord-Limburg, dat ik daar op alle bondfeesten, dus alle schutterijen, de inspectie afneem met de burgemeester en met de voorzitter van de federatie en zo. Dus alle commandanten geven. Het positieve wat ik begrepen heb, dat jullie als jullie commandantschap overgeven naar een andere persoon, dan krijg je toch een hogere functie. En dat wordt? Ja, of dat normaal is weet ik niet, maar ik denk nog 35 jaar. Mij hebben ze bevorderd tot major. Maar ik heb wel begrepen, dus zolang ik bij de schutterij ben, als je commandant bent geweest of iets anders, je kunt niet degraderen. Dus je blijft een bestaande functie of iets hoger op. Maar ik vind dit een hele mooie eer op mijn dag dat ik ben gestopt met commandant om major te worden. De nieuwe commandant van de schutterij Sint-Jan van de Zandakker in Venray, die staat voor mij en dat is Alex Lamers. Alex, allereerst gefeliciteerd. Ja, dat houdt heel wat in, zoiets, of niet? Ja, kunnen we zeggen. Ja, dat is een hele verantwoordelijkheid om de schutterij toch in alle gelederen juist te laten lopen. En dat ze netjes aan zich voldoen aan de regels van de schutterij en het hele schutters- en gildewezen. Als ik de mensen bekeek, dan is het soms een klein beetje emotioneel, die wisselingen. Ook wat wij zagen was iemand die werd ontdaan van de versierselen. Kun je daar eens wat duidelijkheid over geven hoe dat in zijn werk gaat? Nou, elk jaar wordt er geschoten voor de koning. Iemand die met koningsschieten dan voor de koning is. Die wordt zijn koningszilver omgehangen en die mag het hele jaar de schutterij presenteren. Na 1 jaar, elke dag met koningsschieten, wordt hij van het koningszilver afgedaan en dan mag hij gewoon weer meedoen voor het koningschap. Ja, jij als commandant, wat houdt dat in? Hetzelfde dan je voorganger, dat begrijp ik wel. Maar de verwachtingen voor jou de komende tijd, wat is dat in totaliteit? De verwachtingen, nou ik ben er nu net vanmorgen als commandant geïnstalleerd. Ja, heel veel. De jeugd, met name de jeugd. Wij hebben heel veel jeugd in onze gelederen sturen. Vooral sturen op dit moment aan, ja, als het kan, liefst meer leden. Leden moeten we erbij hebben. En als commandant zijde is het dan niet alleen om de leden te sturen en om leden erbij te krijgen, maar gewoon een hele gezellige club te maken. Dus niet alleen lopen, niet alleen schieten, gezelligheid is heel belangrijk.